Nee, ik heb geen vuurwerk besteld. Doe je dat altijd wel of net? Ja, ik dacht het en dan nog voor de band. Maar waarom dit hier net? Ik wacht je tot het laatst. Stef van Meerveld van een scooter- en brommerzaak in Drachten verkeert het al meer dan 30 jaar vuurwerk. De vaarverkeer gaat het hier net zo goed. Het rint zo'n 20% achter op vorig jaar. Het waar is net geweldig, het sentiment, de beleving is dit hier wat minder. Hè? Maar eigenlijk niet of nauwelijks winterhoorn en dat speelt toch wel een beetje een rol mee. En de meesten gaan toch, ik denk ik les van een stukje crisis. Er wordt op internet gebeurt er volle meer. Wij verkepen uiteraard ook via internet, maar het wordt al op een andere manier aanschaft en de meesten wacht je toch wat langer nou. Dat precies, hè? 294. Al hield dat net verruild niet. Ze wachten niet af. Weer of geen weer? Precies, dat is ook zo, ja. Want dit is alleen maar 1 keer oudjaarsavond. Dus er komt wel misschien 20 minuten of een half uurtje tussen waar het niet regent. En dan kunnen ze wel afsteken. Is het legaal of illegaal vuurwerk? Alle twee. Nou ja, het illegaal is veel mooier en veel harder knal. En waar helst dat wij dan? Duitsland, België, ja, buitenland. Ja, maar wij helst gist zelf naar Duitsland aan. Nee, met mijn zwager. En waar helst het hier wij dan? Ja, ook weer via vrienden en via familie. Het illegale vuurwerk, het is voor Van Meerveld een grutte ergernis. Ik ken mijn klanten wel een beetje en dan mis ik wel eens gewoon. En dan tref ik ze later wel eens of ze komen hier dan nog voor de band wat liedspullen. En zeggen, jongens, hoe zit het nou? Wat blow je hem? Ja, maar ja, dan komt de appel uit de mouw. Dan gaan ze hun toch elders aanschaft. En dan blijkt het dus inderdaad illegaal spul te wezen, wat officieel in Nederland net mag. Wij worden door de overheid verplicht om enorme veiligheidsmaatregelen te nemen. En dat illegale spul, dat kunnen we dus net zo verdedigen. Ja, dat steekt wel. Nevens de Belangenvereniging van Vuurwerk rint de vaarverkeer landelijk juist wat beter als vorig jaar. In Friesland geldt dat voor de tuin- en bouwmerken. Hier rint de vaarverkeer wel goed.